De consternatie in de haven van Haas is volslijn had ik Joert de douane een schip onder ketting leidt en onderziekt. Dat onderzoek werd dienen op een schip uit IJmuiden. Er staan zo'n 10 douanebusjes in de haven. Ook de Fiat, de fiscale opsporingsdienst, is bij het onderzoek belutsen. Een woordvoerder daarvan zei in een reactie dat het om een reguliere controle gaat. 2 teams van een landelijke eenheid van de douane doen 2 uur lang onderzoek op een van de kotters die hier in de haven van Haas leidt. Er werd ook zocht met hoenen. Dat zou er op Duits kennen dat ze op zoek binnen naar drugs. 19 wordt op een Belgische vissersboot goed 300 kilo cocaïne met een strijdwaarde van miljoenen euro's aantroffen. Er werden 4 mensen aangehouden, 3 Nederlanders, een Pool en een man uit Montenegro. Het schip waart door de kustwacht en een politieboot de haven inveen. Vaak zoals dat drugs vervierd wordt, dan gaat dat over grotere zeehavens, zoals Antwerpen of Rotterdam. De vindst van Snijn is bijzonder, zo zei het misdiersjournalist Mick van Wely van de Telegraaf. 300 kilo is echt een forse partij. Dit zie je eigenlijk heel zelden. Je ziet wel vaak dat het misgaat. En dan spoelen er overal in Nederland langs de gehele kust pakken kook aan. Dat zag je bijvoorbeeld onlangs nog ook in Brabant en in de Eemshaven zelfs. En dit keer is het kennelijk is het overbrengen van de kook wel goed gegaan, maar zijn ze toch gepakt. Meesken in de haven van Haas lieten weten dat het net vaak voorkomt dat de douane met zoveel meesken zo'n grut onderzoek docht in de haven. Dat jou misschien ook maar erom dat de douane op het stuit extra scherp is naar de grutte drugsvangst jeder dit weekend. De douane wil niet kwijt door de aanleiding van het onderzoek Joert op de Kotter uit IJmuiden.